Klop, buurvrouw. Buurvrouw, klop, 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 buurvrouw. Wendel. Is mijn buurvrouw, klop, zo vroeg. Het is geen tijd om bij mensen op bezoek te komen. Nou weer crossjes, Riffy. Oma, is die lelijke buurvrouw van naast die op oom Humphrey leek van de markt? Wat komt ze doen? Kotega vrouw dat me no deere. Zo vroeg om aan te komen, klets aan smadoro. Nee, je zegt dat ik ben er niet. Buurvrouw. Buurvrouw. Klop, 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 buurvrouw. Patoro, man. Goedemorgen buurman, buurvrouw Lena. Hoe gaat het met u? Goedemorgen, Wendel. Is je oma thuis? Roep je oma voor me, kijk als ze thuis is, hoor. Ja, buurvrouw Lena, mijn oma is boven. Ze heeft gezegd, ik moet zeggen dat ze niet thuis is, hoor. Want het is vroeg. Waar heeft Felicia deze domboy, bigede boy gevonden, toch? Kotega boy, me kan no tak me daar ozo, nou aan tak me daar zo droog. Oma, die lelijke buurvrouw roept u. Komt u. Ze is voor u gekomen, niet van mij. Goedemorgen, Lena. Zo vroeg kom je bij mensen. Mino weer crossjes schreef je kon kletsen zo vroeg. Dag buurvrouw. Buurvrouw, de man heeft me een beetje vroeg, dan me kwam cheese of fire water. Dan heb ik witte. Dan heb cheese of melk. Oh, heb meer dan mij gedaan. Net mi wiki. No wasete, no nyaite, no dringete. Maar ga door met Archie. Met mijn Fernandes brood en mijn Hollandse kaas lekker. Dan heb ik wel een slok van thee, buurvrouw. Oh, dat samsa. Dan heb ik een slok van thee, buurvrouw. Suikerloos. Geen suiker. Dan prakse buurvrouw direct mi prakse buurvrouw. Ai, buurvrouw staat op om zo zoeken met mijn collega naar buurvrouw. Snel. Lena, 5:30 maanden na van 2 letters en die zei baru. Buurvrouw. Wendel, pak suiker voor die vrouw. Ja, oma. Ik ga suiker halen, hoor. Geen enkele suiker halen. Ik ga zout halen. Ik ga zout drinken. Dit is zout. Dit is no suiker. Wendel, dankjewel hoor, dankjewel. Dat niet klein zo'n toch. Hier alsjeblieft hoor, Lena. De kaas aan je, hè. Oh, dankjewel buurvrouw. Maar buurvrouw, kan ik uw water koken lenen, want die van mij is kapot. Broko.